Marcus Vlogs, de Marcus Vlogs. Abonneer nu op Marcus Vlogs. Dames en heren, het is dan zover. Het is echt bevestigd nu. Martine Hafkamp komt terug naar goede tijden, slechte tijden. Ja, voor mensen die geen goede tijden, slechte tijden kijken, het nooit gekeken hebben, nooit gezien hebben. Ik zal het even uitleggen wie Martine Hafkamp is. Gespeeld door Inge Ypenburg. De geweldige, fantastische actrice Inge Ypenburg. Die onder andere ook speelt in de gevangenisserie... Celblok H, als jullie dat misschien kennen. Zij speelde daar ook in het eerste seizoen als een uberbitch. Zij is ook een uberbitch altijd geweest in de goede tijden, slechte tijden. En eindelijk komt ze terug, want ze zei zelf dat ze nooit meer terug zou komen in de serie. Ze heeft ons gefopt. Maar ja, misschien meende ze het ook wel. Maar misschien is ze van gedachten veranderd. Maar ze komt dus echt terug. Vanaf maart 2017 is ze weer op RTL 4 te zien. Yeah! Ik had al een vermoeden hoor. Ik zat hier op te wachten. Ik bedoel, ik zal het jullie uitleggen. Martine Hafkamp is altijd de aartsrivaal geweest van een van de hoofdrolspelers van Goede Tijden, Slechte Tijden. Ludo Sanders, gespeeld door Erik de Vogel. En Ludo Sanders is echt cool. Ik bedoel, er is maar één iemand die ik nog cooler vind. Eén iemand die ik nog cooler vind dan Ludo Sanders. En dat is niemand minder dan Martine Hafkamp. Ja. Nou, ik ben heel benieuwd hoe haar comeback gaat plaatsvinden en wat ze ervan gaat maken. En dames en heren, dit wordt groot spectaculair. Ga allemaal weer kijken naar Goede Tijden, Slechte Tijden, want Martine Hafkamp is toch wel echt een van mijn favoriete, meest favoriete personages van Goede Tijden, Slechte Tijden, alle tijden. En ik ben zo blij dat ze terugkomt. Ik heb het idee, Goede Tijden, Slechte Tijden gaat weer een beetje lekker oldschool terug naar vroeger. En toch in het hier en nu, ik ben heel benieuwd. Nou, ik heb een lekker een kopje koffie opgedronken en ik heb hier een elektrische sigaret. En ja, ik vind dat zo fijn. En Martine Hafkamp is terug. Ja! Oké, doei!